knorren, dat vind ik altijd zo mooi, hè. Zo lekker gaan knorren. Dit is natuurlijk wel echt zo'n heel dramatisch effect, hè. Met mijn kat zo voor het raam staan. Kijken naar de horizon. Het grappige is wel dat dit moet doen denken aan een herinnering die ik heb... die gewoon eigenlijk gewoon onmogelijk is, die gewoon niet kan. Dat is dat toen ik dus nog in het weeshuis zat... Voor mij ben ik toen met mijn broertje daar weggelopen. En dat we toen bij de brug stonden... En ik weet nog dat ik naar de zon keek, zo naar de horizon. En niet dat ik dacht, oh, dit is de horizon, want dat wist ik helemaal niet. Maar dat ik wist dat mijn leven aan de andere kant zou zijn. Maar het is onmogelijk, weet je, dat een kind van 3 dat denkt. Maar ik kan me nog wel herinneren ik kan me nog de auto herinneren die onder de brug doorreed. Zo'n groene kever, weet je wel. Dat kan ik me echt goed herinneren nog. Ik ontmoette Frank een half jaar geleden in Café de Bak in Leeuwarden. Hij zei, toen ik 3,5 jaar was, werd ik geadopteerd uit Brazilië. In Nederlands koudste winter kwam ik aan in Leeuwarden. Mijn adoptieouders hebben mij nooit verteld wie ik ben of waarom ik ben afgestaan. Op mijn 14e liep ik weg van huis. Zo cantado minha vida cantar. Zo cantado minha vida cantar. Vamos Belsemar, vamos cantar. Vamos Belsemar, vamos cantar. Zo cantado minha vida cantar. Zo cantado minha vida cantar. Vamos Belsemar, vamos cantar. Vamos Belsemar, vamos cantar. Ik had al, toen ik heel jong was, vond ik het altijd al zo lastig, weet je, dat wij kerst vierden en dan echt een hele mooie kleding en het huis zag er prachtig uit, weet je, want dat konden mijn adoptieouders wel heel goed. En dan echt het meest heerlijke eten wat je maar kon bedenken. En op dat moment dacht ik altijd van, maar wat raar dat ik hier nou zo lekker zit te eten en alles. En dat mijn leeftijdsgenoten gewoon, ja, onder een doos slapen. Maar ja, als ik daar wat over zei tegen mijn adoptieouders, zei ze, ja, doe nog maar normaal, want je hebt het hier hartstikke goed, dus maak je nou maar niet druk. Ik kon dat nooit loslaten. Toen ik jong was, heb ik altijd gezegd van, als ik 40 ben, dan ga ik terug naar Brazilië om straatkinderen te helpen. Nou ja, ik ben nu inmiddels 35. Nee, ik heb geen sleutel, maar ik kan wel Klaas vragen. Zing een liedje voor me Frans. Zing een liedje voor me Frans. Ook al is het in het Frans. Zing een liedje voor me. Leven gaat zo snel voorbij. Zing en ik vergeet de tijd. Die muziek die maakt me vrij. Zing een liedje voor me. Hey, hallo. Hoe heet je? Tyron. Tyron. Hoe heet jij? Michael. Michael? Gino. Jairo? Gino. Gino. Wat een vette naam hebben jullie, man. Zijn jullie broertjes? We gaan een liedje gewoon maken, gewoon een liefdesliedje. Vinden jullie dat leuk? En dan gaan jullie straks het refreintje zingen. Wie is hier verliefd? Ja? Mijn moeder. Zullen we een rap over haar maken? Nee. Ja? Ze is een engel met grijsblauwe ogen. Mijn hart gaat sneller kloppen als ik haar daar zie lopen. Ze weet het nu nog niet, maar ze is mijn hart dief. Ik wil haar zeggen wat... Wacht even. Ik weet een stukje. Ja? Ik geef haar een brief. Ja, die is goed. Wacht even, die ga ik erin verwerken. Dus ik geef haar een brief. Oké, wat gaat er in die brief staan?
Lieve Camilla, ik hou van jou. Ja, ja. Lekker voor je. Ze is een engel met grijsblauwe ogen. Mijn hart gaat sneller kloppen als ik haar daar zie lopen. Ze weet het nu nog niet, maar ze is mijn hart te dief. Ik wil haar zeggen wat ik voel, dus ik geef haar een brief. Lieve Camilla, ik ben gek op jou. Wil jij mijn meisje zijn, want ik hou van jou. Ik geef jou een roos in een doos chocola. Bla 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 bla. La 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 la. Want jij bent van mij weggegaan. Nee, niet. Jij bent bij mij gekomen. Ik wil alles voor je doen, omdat ik voor jou ga. Je wordt een hit, broer. Nee! Echt wel. Os homens bebem cerveja. Os homens bebem cerveja. Os homens bebem água. As água. Ele come frango. Ele come frango frito. Desculpe. Você, as suas gatas bebem leite. As suas gatas bebem leite. Oh, as suas gatas bebem leite. As suas. Tu és uma mulher. Tu és uma mulher. Ik ben breekbaar als ik op de stage sta. Ik voel de zenuwen alsof ik naar een feest ga. Ik laat alles in me los wat ik het meest haat. Maar de liefde voor muziek zorgt dat ik nooit leeg raak. Maar als ik vreemd ga, de liefde verwaarloos. Geen aandacht besteed zoals ik deed toen ik voor haar koos. Lok ze me terug met de zoete melodie waarmee ze zonder woorden zegt. Vergeet je me niet, vergeet me niet. Ik zou er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Vergeet me niet, ik zal er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Vergeet me niet en ik draag je over bergen in de zee in de tijden die zwaar zijn. Luister in het duister in het hoogste nood. Ben je in hoge nood, hou je hoofd omhoog. Ik ben de vleugels, ben de wind waarop je zweeft. Neem je mee naar een plek waar de vrede in je leeft. Een plek waar alles goed is, geen space voor verdriet. Dus maak je maar geen zorgen man, vergeet je niet. Ik heb heel soms, als ik die liedjes aan het zingen ben. Nou, het klinkt soms alsof er gewoon meegezongen wordt ook. Weet je, ik denk dat dat gewoon mijn verbinding gewoon ook is, hè. Weet je, dat gewoon dat stukje is wat me altijd voor altijd met hun zou verbinden. Met Brazilië, met mijn vader en moeder. Hoe kan je zoiets uitleggen, weet je? Dat je gewoon niet bij je familie kan zijn. Dat je gewoon niet... Ja, dat stukje hou vast, weet je, dat... Ik vind het heel moeilijk om daar woorden voor te vinden, maar het is gewoon... Weet je, dat je... Als je... Die verbondenheid die je voelt. Het enige met wie ik dat voel, is mijn dochter. Dat is de enige met wie ik dat voel. Dat die verbondenheid is forever. Die is niet voorwaardelijk. Weet je, ze houdt van mij of ik hou van haar. Totdat ik iets doe wat niet goed is. Snap je? Dat is de verbondenheid van familie.
om te wonen in de stad waar je bent geboren. Voor iedereen is dat zo normaal om daar te wonen. Ja, voor mij niet. Je bent in een bepaalde cultuur, je bent in een bepaalde energie, frequentie ben je dan. En die is anders dan weer in een andere stad. En dat lijkt me wel echt heel mooi om dat te ervaren, hoe dat is. Het is heerlijk als alle mensen hier gewoon zitten. Je komt bekenden tegen. Nou ja, en dat te bedenken. Ja, dat ik hier niet alleen natuurlijk in de winter kwam toen ik jonger was. Toen ik 18 was of zo. Toen had ik het nogal zwaar, financieel. Ook dat ik op een gegeven moment zonder huis zat. En dat wisten ook heel veel vrienden van mij wisten dat niet. En dat ik gewoon hier in Prinsentuin ook moest slapen, gewoon in de winter, weet je wel. Ja, dus ook die herinnering heb ik er nog aan. Hoi. Maar het blijft mijn favoriete sport. Ik werkte voor een telecombedrijf in Groningen. Ging ik elke dag met de trein naar Groningen en kwam ik langs Buitenpost. En als ik door het raampje keek, zag ik midden op het veldje een heel klein boompje staan. En ik weet nog de eerste keer dat ik hem toen zag, toen dacht ik van, ja, wat zielig eigenlijk. Want dat boompje stond helemaal midden in het veld, helemaal in zijn uppie. Al die andere bomen die stonden zo'n 20 meter verder van dat boompje verwijderd. En terwijl ik daar zo naar keek, dacht ik, nee, maar eigenlijk is dat boompje niet helemaal alleen. Want hij wordt omringd door zijn familie en vrienden, al is het dan op afstand. Zij kijken op hem toe, hoe hij in zijn eigen kracht mag groeien tot een hele grote boom. Toen besefte ik dat ik dat boompje zelf was. Ja, weet je, en ik denk wel dat uiteindelijk ik ook wel weer bij mijn familie weer terecht zou komen. Ja.
Jij jonge dame met bruin, kort bobkapsel en lichtgelige Timberland schoenen, top-down sleeve. Jouw volle lippen en grote ogen en krachtig artistieke kaaklijn. Jij was met een oudere mevrouw met kort donker haar in zwart gekleed. Jullie zaten in het museumcafé toen een breiende vrouw met muts en vodden met huilend kind op de rug chaotisch richting Kapstok liep. Haar breidraad bleef achter mij haken en deze draad slierde voor jouw tafeltje langs, waarop ik haar de balwol teruggaf. Je verbazing was zo oprecht, schoon, observerend, scherp, mooi. Daardoor ben je mijn muze geworden. Jouw beeltenis is in mij neergedaald en zo perfect opgeblazen in gedachten. Daar kan ik niet onderuit komen. En nu zoek ik jou waar ik een kostbaar sieraad voor je heb gekocht. Klaargelegd voor deze ene herinnering. Doordat je je muze niet hebt aangesproken als kunstenaar, ben je niet kunstenaarwaardig. Dus ik stop met kunstenaarschap. Het is voorbij, het is gewoon gebeurd. Het hoeft allemaal niet meer, het is klaar. Het is een hypochonderreactie van gekte. En ja, sommige mensen hebben dat zo letterlijk genomen dat ze zelfs vanuit het noorden naar me toe kwamen. Uren rijden, omdat ze dachten dat ik zelfmoord ging plegen. Wat vind ik hiervan? Wat is mijn indruk hiervan? Dat is natuurlijk makkelijk beantwoorden door te zeggen van... nou ja, dit is een soort dwaasheid, hè? Een romantische dwaas. Hij maakt zichzelf iets wijs. Hij heeft niks beters te doen. Illusies najagen. Wie doet dat niet? Nou, ik heb het onlangs geprobeerd te vertellen aan iemand. En die zei, ik vind het eng. Die vond het helemaal niet fijn om te horen. Die dacht, dat is een obsessie. En zou ik wel, zeg maar, met iemand die zo'n obsessie heeft... een jonge vrouw dus ook, hè, heb ik het nu over... zou ik met zo iemand wel kennis willen maken. Want ja, misschien word ik wel heel bang, zeg maar. Of maakt hij mij bang? Misschien raakt hij wel geobsedeerd door mij... Ik zie mijzelf een beetje op een manier zoals in de 19e eeuw... waarmee je op allemaal verschillende manieren in dat korte leven wat je hebt... ervaringen en verhalen kan vertellen. Dus ik ben bezig met een museumtentoonstelling. En daarnaast schrijf ik. Observeer ik de wereld en probeer... betekenis te vinden. Waar er als een oprechte link is naar iets. Ik verkoop oude meesterprenten. Die gaan ook de hele wereld over. Dit is een collectie 19e-eeuwse prenten. Van vrouwen. Vandaag de dag in de kunst wordt hier eigenlijk wel... Ja, wordt eigenlijk op kunstacademies wordt hier wel wat meer op neergekeken. Dat het te troetelig en te zacht zou zijn. Ja, het eigenlijk gewoon prachtig werk is. Deze collectie heb ik voor mezelf, omdat het voor de handel, voor de klanten die ik heb, dat dit eigenlijk, wat ik vind, te weinig ook zou opleveren. Dus ik zou het zonde vinden om dit van de hand te doen. Dit is een kledingstuk uit
uit de 18e eeuw. Authentiek kledingstuk. Dat echt uit de hogere klasse is gedragen in Baden-Baden. Een maand geleden is mijn oma overleden. En aan kanker, ernstige ziekte. En dan vervolgens doe je die doos open en dan ligt het hier zo in en het is zo breekbaar. Dus aan de ene kant is het een beetje een lijkkist. En ook, ik heb op een gegeven moment ook, is het naast mijn bed. Dat is de beste plek om waar het gewoon een beetje normaal, niet uit de weg staat. Dus het was net alsof er iemand bij mij in huis komen wonen. En uiteindelijk kwam ook Fred Wagemans hier langs. En die keerde zich af tegen dit stuk. Die zei van, verdomme, je hebt er veel te veel. Dit kan niet, dit is niet te dragen. Wegdoen dat ding. Weg. En hij vond hem ook niet mooi. En toen heb ik later gezegd, in een correspondentie, van, goh, misschien heb je wel de dood gezien. Het hele verhaal van de muze. Was het idee om dit dus te gaan dragen, dit kledingstuk. Door een dame. Maar de kans is heel groot dat het zijde, de stof, dat verder beschadigt. Die kans is gewoon heel groot. Dus het enige wat ik kan doen is het tentoonstellen. Ja, het voelt nu inderdaad bijna doods aan dat het hier zo ligt te rusten in een kist. Het is best wel, aan de ene kant vind ik het best wel confronterend ook. De geboorte van een muze. Mijn moeder is al lang geleden overleden, zou je kunnen zeggen. 9 jaren ruim. Ik mag niet langer ijlen, opdat ze er niet meer is. De eerste keer dat ik haar dood aankondigde was tijdens een schilderles op de kunstacademie. Dat weekend had ik haar begraven met familie. De hele klas keek met opgeheven hoofd. Waarom ben je dan niet thuis? Nu. Ik wilde op dat moment mijn leven meteen oppakken, na zoveel jeugdjaren aan gepest, reeds achter mij opgeslagen. Ik weet nog goed hoe ik als puber op school staand tussen kapstokken, angstig voor mensen wegbleef. Elke schooldag weer. Ik weet nog goed het huilen in de kantine tijdens kerstfeest, aan een lege tafel gezeten. Ineens drong het tot mij door dat naast de vlammende kaarsjes niemand bij mij aan tafel ging zitten. Het was dat moment dat ik in huilen uitbarstte en de hele volle kantine mij zwijgend en in stilte aan die tafel zag zitten huilen. Niemand boeide het iets. Ik paste vele jaren later, die dag, op de kunstacademie voor nog meer zeer en beet harder in stof dan ooit het leven mij kon geven. De vrouw uit mijn leven die er niet meer is, mijn moeder, een gemis dat niet slapen kan. Een houden van dat niet langer gegeven kan. Ze is niet meer en elke dag die langer duurt dan haar herinnering is een teken dat ze in mij beweegt. Zij was een leeggelopen, droevig verworden mens, verrot van me, in de steek gelaten. En ik ben nu met haar eenzaamheid bij haar. Maar niets dat ik doen kan. Eenmaal naar haar toegelopen en een arm over haar geslagen verdwijnt ze. Het huis is er ook niet meer. En de kamer en de paarse bank, haar lievelingskleur die ik iedere dag zag. Alles is weg. Nergens waar mijn moeder of men ooit nog met mij zal staan. Nergens nog een trots, een lach of verdoemd gezicht. Ze is voor mij dood. Dit is een portret van mijn moeder. Kleine tekening. Dat staat er ook onder. Op mijn mem, in het Fries. En ze is hier... dit is een foto uit de jaren... dat ze... als kind. Maar dit was dus een specifiek portret van mijn moeder. Waar ik ook heel bewust toen aan mijn oma heb gegeven om iets... En dat,
de muzen die ik in het Centraal Museum heb gezien, die vind ik ook deels hier. Die zit ook, datzelfde, dat stukje zit in mij van mijn moeder. Het zit in de kunst, als je iets maakt. De relatie naar de dingen toe, naar de dingen om je heen. En je kan op zoveel manieren een verhaal creëren. En door daar mee bezig te zijn, creëer de openheid naar nieuwe levensenergie. En hoewel ik niet per se die dame uit het museum hoef terug te vinden, kan het zijn dat ik haar ooit wel eens weer tegen ga komen. En dat ik haar dus dat sieraad kan geven, wat onderdeel is van dat sprookje. En die verbeeldingskracht die zit in iedereen.